Klein duimpje. Boekenroosje liep over een klein zandpad. Om haar heen waren de vogels vrolijk aan het fluiten. Boekenroosje haalde diep adem. Wat is het fijn in het sprookjesbos, dacht ze. Opeens begon de aarde te trillen. Boekenroosje schrok en keek om zich heen. De dieren vluchtten snel weg. In de verte kwam iets haar kant op rennen. Even dacht Boekenroosje een reus te zien. De laarzen waren enorm. Maar waar normaal een groot lichaam zou zitten, zag Boekenroosje nu een heel klein jongetje. Ze hoorde hem zingen. Zit het soms wat tegen, gaat het niet naar mijn zin, dan blijf ik altijd zingen, dat houdt de moed erin. Ook al ben ik moe en wil ik naar mijn bedje toe, altijd blijven zingen, dat is wat ik doe. Woehoe! Klein duimpje, wat ging hij snel? Zijn toverlaarzen zorgden ervoor dat hij in één stap wel 7 mijl kon afleggen. Klein duimpje, riep Boekenroosje. Klein duimpje stopte. Zijn alle sprookjes al gered? Vroeg hij aan Boekenroosje. Boekenroosje vertelde over de avonturen die ze al had beleefd. Klein duimpje luisterde ademloos. Hij was blij dat hij Boekenroosje had opgehaald. Na een paar minuten onderbrak Klein duimpje het verhaal van Boekenroosje. Ja, sorry, ik moet gaan, zei Klein duimpje verontschuldigend. Ik moet terug naar de koning. De 7 mijlslaarzen waren van de koning. Nadat Klein duimpje de laarzen van de reus had gestolen, had hij ze aan de koning gegeven. Die was erg blij met de toverlaarzen, maar soms mocht Klein duimpje ze nog eventjes lenen. Boekenroosje wilde nog iets zeggen, maar het jongetje was al vertrokken. Ik kom morgen naar de sprookjesboom, schreeuwde Klein duimpje nog. Dan heb ik tijd voor alle verhalen. Boekenroosje zwaaide naar haar kleine vriend. Dag, Klein duimpje, tot morgen.